De stad Poseidonia kende een aantal machtswisselingen. De stad werd gesticht door Griekse migranten. En die Griekse stad werd in de 4e eeuw voor Christus opgevolgd door een Lucaanse stad met dezelfde naam Poseidonia en ook met een Grieks-Lucaanse cultuur. In de 3e eeuw, in 273 voor Christus, werd Poseidonia een Romeinse stad met de status van een colonia, omdat de Romeinen de stad veroverden en er ook een totale nieuwe structuur aan gaven. Die Romeinse machtsovername die zie je hier terug in de vorm van dit enorme forum dat hier achter mij ligt. Het forum dat is het economische en politieke centrum van iedere Romeinse stad. Er lagen tempels, er waren plekken voor de volksvergadering, er waren allerlei winkeltjes. Er was ook een groot macellum, een markthal waar je dus allerlei zaken kon kopen die je dagelijks nodig had. En dat enorme forum dat kwam eigenlijk in de plaats van het oude Grieks-Lucaanse stadscentrum. Echt een enorme overgang. Aan dat forum verrezen ook nieuwe gebouwen, ook nieuwe tempels. Bijvoorbeeld een tempel voor Bona Mens. Een tempel die in marmer is opgetrokken voor een personificatie, gezond verstand, Bona Mens. En dat is een soort vrouwelijke godheid die niet echt een tastbare vorm heeft, maar een personificatie is voor een bepaald gevoel of een bepaald begrip. Naast de tempel van Bona Mens ligt ook het Comitium, waar de stadsvereniging bij elkaar kwam. De mensen konden daar hun magistraten kiezen en overleggen over allerlei belangrijke zaken. En daarvan zijn ook zitplaatsen nog bewaard gebleven aan dit Romeinse forum. En de grootste verandering in dat centrum van de nieuwe stad, dat was de aanleg van een amfitheater. Een groot theater waar 20.000 à 30.000 mensen konden zitten om te kijken naar de gladiatorenspelen. De Lucaniërs waren al dol op gevechten op leven en dood. Een aantal grafschilderingen duidt daarop. En een daarvan is ook te zien in de tentoonstelling in Leiden. En de Romeinen gingen daarmee door en hebben de gladiatorenspelen ook verspreid over het hele Romeinse Rijk. Maar hier staat dus nog een van de oudste Romeinse amfitheaters ter wereld. En daarvan zijn de onderste zitplaatsen ook nog bewaard gebleven in een hele goede conditie. Kortom, Paestum, Poseidonia werd een Romeinse stad en aan dit forum werd ook de rozenparfum verkocht, waar de stad in de Romeinse tijd zo beroemd om is geworden. Er zijn bepaalde kleine winkeltjes waar ook persapparatuur staat om olie te persen en te vermengen met de heerlijke rozenextracten die van de velden rondom Paestum kwamen. Kortom, Paestum, Romeinse stad, hier het forum.